hoor, is dat er een heleboel zingeving aan het leven wordt opgehangen aan het moederschap en vaderschap. En het vervult voor een tijd het hele leven. Mm-hmm. Je hebt geen tijd om te piekeren over wat anders. Want de dag wordt gevuld met je taak als ouder. Ja. Dus zo ongeveer zit het ook wel. En ja, als een kind als het ware de leegte moet goedmaken, meestal wordt dat dan een kind van de rekening. Mm. Ja. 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 Is het te kort door de bocht te zeggen dat wij eenvoudiger zijn opgevoed en opgegroeid dan de kinderen die nu ter wereld komen? In welke zin anders? Eenvoudiger. Dat het vroeger eenvoudiger was. Ja, ja. Dus, de kaders waren wat strakker en eenduidiger. Minder verleidingen. Jaren 50. Ja. Collectief en voorspelbaar. Ja. Boerenfamilie. Ja. Veel traditie. Dan kun je dat natuurlijk gaan romantiseren. Want ik heb de ruimte als kind fantastisch gevonden. Maar het kader waarin de volwassenen om mij heen dachten en handelden en spraken, dat gaf mij niet wat ik nodig had. Ja, ja. Ja. En nu is er, als ik zie hoe wij met onze kinderen omgaan, hebben we op veel meer gebieden nog raakvlakken. Hmm. Dus we kunnen over dingen werkelijk nog wat delen. En dat kon ik dus totaal niet met mijn ouders. Nee. Maar is dat in essentie een gemis? Heb ik gemist. Ja, heb ik ook heb wel. Heb ik gemist, ja. Heb ik ook wel gemist, ja. Ja. Nu nog steeds? Zeg je dat nog steeds? In essentie heb ik het gemist? Ja. Dus, nou, dat blijft, denk ik. Ja, echt waar? Ja, dat gaat niet helemaal over van het vanzelfsprekende dat ouders nog met je mee groeien en dat je dus belangrijke dingen kunt blijven delen. Dat heb ik gemist. Ja. Oké. Okay. En dat komt nooit meer helemaal goed. Nee. Ik heb dat altijd heel lang gemist. Totdat ik daarna ben gaan kijken middels familie- en systeemopstellingen. Ja. En ik kan nu zeggen dat het precies gegaan is zoals het is gegaan. Dus ik heb eigenlijk ook niks gemist. Ja, maar dat is het altijd, hè. Het is gegaan zoals het is gegaan. Dus wat is daar anders in dan? Nou, dat een behoeftig stuk in mij, of een soort onvolwassen stuk, denkt, ja, maar je had toen dat en dat moeten zeggen, papa. Of dat en dat had je niet moeten doen, mama. Dat heb ik niet meer. Het is precies naar het beste kunnen gegaan. Oh, dat zie ik. Oh, ja, waardoor, okay. Als je het zo bedoelt. Als je zo bedoelt, ja, ja, ja. Dan ben ik het mee eens. Ja. Dus hebben jullie in essentie iets gemist? Als je nu weer nog terugkijkt. Had je een beter mens geworden als er... Nee, want laat zeggen, ik ben precies geworden wat ik ben nu. Ja. Via alle rare routes die ik gewandeld heb. En ook via ook het gemis wat ik gevoeld heb. Ja. Maar daarmee wil ik het gemis niet. Dat daarmee, mijn leven is compleet. Goed. Mm. Vervuld. Mankeert niks aan. Maar dus de gebieden in mij die daarin wel degelijk kou hebben gevoeld en tekort, die koester ik ook. Mm-hmm. Dus ik hou niet zo van sublimeren. Daar heb ik niks mee. Mm. En transformeren nog minder. Oh, ja. En manifesteren. Ik ben anti-transformatie. En manifesteren nog minder. Daar heb ik ook helemaal niks mee. Dus dan alles wat nog rauw is, of waar nog een gemis of een bodemloosheid zit, als ik dat niet mee kan nemen en niet kan omarmen, niet volledig ja tegen kan zeggen, dan is het gemiste kans. Ja, ja. En dus nu is er ook zo'n soort cultus bijna dat je overal dankbaar voor moet lopen wezen. En ik denk, hou eens op om mensen in de hoogste onpersoonlijke laag te douwen. Mm-hmm. Heb eens eerst lief wat die persoonlijke laag te zeggen heeft. Ja. En het ego wordt altijd aan voorbij gegaan. Dat is wel een persoonlijke ergernis van mij. Oh ja. Alsjeblieft, ego is iets heel intelligents. Ja. Je kan het niet pinpointen. Je kan er nooit je vinger exact op leggen. Nee.
Maar het is het kijkglaasje waar het oneindige door kijkt. Ja, dat is een mooie, hè? Dat is een mooie, ja. Een hele mooie, ja. En dat wordt bijna altijd van, nou, iedereen wil voorbij aan het ego. Ja. En dat is een lastige kleuter, peuter, onhebbelijke puber. Alles wat men niet wil, dat wordt in dat ego geprojecteerd. Ja. En dat moet maar zo snel mogelijk opgevoed worden. Ja.